gewoon leven. Ik hou zo van schone lucht. Uit onderzoek van het RIVM is gebleken dat we gemiddeld 6 jaar langer leven. Dit komt doordat sinds 1980 de luchtkwaliteit is verbeterd. En dat is een stimulans voor onze gezondheid. Er is gekeken naar het fijnstofgehalte, stikstof en zwaveldioxide. Kijk maar eens naar deze kaart. Gemeten is het stikstof-fijnstof per gemeente. Hoe donkerder de kleur, hoe hoger is de gemeten waarde. Op de Parkweg is, toen ik daar nog woonde, vlakbij, hier in Voorburg, is er een echtpaar geweest dat een jaar lang dus de kwaliteit van de lucht heeft gemeten. In samenwerking met Milieudefensie. Nou, en daar kwamen, en dan praat ik over 2008 ongeveer, daar kwamen schrikbarende getallen uit. En niet alleen maar fijnstof en CO2, maar van alles. Denkt u wel eens aan de luchtkwaliteit of houdt u zich daar niet zo mee bezig? Jawel, daar hou ik me wel mee bezig. Absoluut, ja. We wonen hier in de buurt en we hebben een huis met witte beplating. En daar moeten we wel zorgen dat die beplating een beetje wit blijft. En luchtkwaliteit en fijnstof heeft er wel mee te maken. Dus u bent wel milieubewust? Ja, zeker. Absoluut. Alleen ik denk niet dat wij iets kunnen betekenen, toch?